Een parcours oer 17 kilometer, maar maar liefst 68 hindernissen. En telde bij op die hele hudde, koude, wat eerste wien. En je begreep al dat deze survival run de zwiste editie is zo'n jaren. Frieske favoriet van de titel is Disse Kerstwind. Hij is de voormalig Nederlands kampioen en lijkt hier op het derde plak. Op een hele minuut efterstoon van de nummer 2 en dat is Jochem Bruggink uit Venlo. En afdalen met de touw. En de nummer 1, dat is de Belg Michael de Koman uit Gent. En die is krekkleer mooi Disse hindernis. Oerol in Korte hing je touwen en balken. En de ene hindernis is nog dreger als de oor. We gaan de touwen in, Jelle. Dan geven we entry naar deze balken. Onder de balken terug, apenhang, naar die balken. En dan geven we onder het net terug. Dan komen ze erboven, dan maken ze die bovenste balken met ze hinnen. En dan ben je in de volgende hindernis. Is het zwier? Loeizwier. Ja. En dan komt daar de nummer 1 van de wedstrijd, Michael de Koman, alweer aan. Van de 68 hindernissen is dit misschien wel de zwiste. Een apenhang van maar liefst 70 meter. Want in Korte hield, hoe extremer, hoe beter. Een buffel en beul en dit zijn de beste, de iets minder golden komen nog. Nou, ik denk dat daar nog wel een slagveld worden kan jaren. Ik leuk om te zien. Ja, want als je dit bedenken, zulke oefeningen, dan mag je wel, dan hij is zieke geest. Ja. Ik ken er niks aan, het zit in een geen. Langs de apenhang van Nederland. Alsjeblieft. Om je een beetje moed in te praten. Het liep het zo makkelijk bij de toppers. Met speelsgemak hingen ze in de touwen. Maar net bij elke nien dit het zo soepeltjes. Heb je al mannen zien huilen? Nee, nog niet. Nou, dat doet ze niet, hè. Ik kan het niet maken natuurlijk. Ik denk dat ik daar nog een keer doe, man. Het is gewoon kloot. Godverdomme. Ze krijgen u niet klein. U wilt het gewoon. U wilt deze oefening gewoon doen. Ja, in principe je wil hem gooien. Dan moet je de hand ook afhakken. Godverdomme. Aansen komen we bij deze man weer om. We gaan even naar voren, ta, want daar is het spannend. De strijd tussen Bruggink en de Belg de Koman. De Koman leidt hier nog op koers. Maar is inhellen terug Jochem Bruggink. Bruggink had het dreig. En leidt eruit. En moet dan op een nij beginnen. Dan de Koman. Hij kan Bruggink nou weer voorbij. Maar hij moet deze oefening daar een goed aanbrengen. En dat slag het net. En als deze jongens die al man in het talibje er alle dagen voor trainen. Als zij het al dregen, dat jouwt wel aan hoe zwier dat het is. Bruggink dan. Hij redt het nou wel op. En hij redt het als eerste op om deze hindernis te nemen. En daarmee slaat hij een god met zijn concurrent. En die vastsprong jouwt de man uit Venlo ik net meer uit handen. En Jochem Bruggink prolongeert zijn Nederlandse titel. De Koman eindigt het als tweede. En op het derde plak is dan Kerstwind van Jester C. En eens is hij daar net heel tevreden over. Ik weet niet hoe lang ben je al binnen? Nou, een minuutje of 8. Ja, dat is de volle, ja. Ja, dat is de volle. Meer training worden. Dan gaan we nog even bij waarom naar de mindere goden. Succes verder. Want je wil dat bonsje eens net inleveren. Als hij hem alsnog hellen, dan krijgt hij het bandje weer waarom. Ja. Ja, zeker. Dus we hopen dat het eruit. Ja, wat denk je? Slaagt het hem nog? Eerlijk waar, ik denk het net. Je zit nu aan Moskou. Nou, nog een keer erin, of niet? Ja, voor jullie zou ik het nog één keer doen. Godverdomme! Kom op, hè. Pak hem niet. Afgelopen, uitscheiden. Afgelopen. Uitscheiden, jongens. Knip de band maar deur.